Zo'n 30 kinderen kwamen vandaag naar Park Vijversburg met een hele speciale missie. Dat is het Iepertje-project voor Stoereloer. En we hebben een heel leuk wezentje bedacht en die komt een beetje tot leven ook. We hebben in de vorige workshops natuurhuisjes gemaakt voor de Iepertjes. Die staan nu op een nu nog geheime plek in het bos. Dan gaan we straks met de kinderen kijken waar dat terecht is gekomen. Hé, kijk daar. Heb jij vorige keer ook meegedaan? Ja, Wat heb je gemaakt? een zwembad met een huisje voor de iepertjes. Ik had een klein stoeltje en een bedje. Daar hebben ze denk ik wel genoeg aan. Ik had een bed erin, een stoel en een bank. Kijk, daar is een huisje. En dan gaan we hier vervolgens ook allemaal kunstelementen maken die weer in het dorp terechtkomen. Waardoor je een heel bijzonder samenspel krijgt tussen natuurlijk en kunstzinnig. Stoereloer is een kunstenaarsinitiatief en wij maken door het jaar heen diverse kunstprojecten. En daarmee willen we eigen kunst en cultuur voor iedereen toegankelijk maken. En mensen leren creatief te zijn, want dan kan je de wereld aan in onze ogen. En vandaag dus de kunstzinnige touch in het dorp toevoegen. En in oktober hebben we weer een nieuwe serie workshops. En dat staat in het teken van rust en zorgen voor de natuur. Dus bijvoorbeeld zaden zoeken in het park en daar verstopplekjes voor de dieren mee maken, voederplekjes. Dan is het meer het zorgen voor de natuur, het natuurbewustzijn komt dan meer aan bod.